Hallo allemaal, leuk dat jullie weer kijken. Dit is weer een aflevering van Why We Ride over verschillende motorrijders. Motor. En ja, eigenlijk door weer en wind de doorrijder, zeg maar. Het is gewoon even ontspannen, zeg maar. Je bent bezig met motorrijden en ja, het hoofd gaat dan lekker leeg. Ja. Dat niet dan omdat je dus lekker actief met het verkeer bezig bent en met wat je aan het doen bent. Een plezierrit is natuurlijk altijd mooi om wat te zien en lekker wat bochtjes sturen en ja, gewoon de vrijheid van de motor, wat gewoon minst leuke ervaring. Ja. Uitwijken van allerlei andere mensen, zeg maar, dat is eigenlijk de minst leuke ervaring. Ja, Ja, maar dat gebeurt wel dagelijks, ja, nou, denk ik heb ooit één keer echt in de sneeuw teruggereden en daar vond ik echt niet tof, zeg maar. De sneeuw sloeg op mijn vizier en dat begon ook gelijk. Ja. En, ja, er was ook gewoon veel sneeuw op de weg. Dus Ja. dat is ook echt wel de grens die ik niet meer opzoek. Nee. Maar dat was eigenlijk wel de vervelendste ervaring, zeg maar. Ja. Ongeluk hier en daar, dat is dan minder erg. Nee. Maar zolang het er maar heel vanaf weet. Ja, dat is ook. Want merk je dat als je een ongeluk hebt gehad, dat je dan toch weer anders op de motor zit? Of is dat... Ja, je moet daar wel een knop in kunnen omzetten, want anders dan gaat het aan je vreten en dan word je toch te voorzichtig. En als je te voorzichtig wordt, dan is het ook niet goed. Want Nee. dan ga je juist weer ongeluk Foutjes maken. Dus, Ja. leukste ervaringen. Ja, dat was toch wel vakantie in Luxemburg. Luxemburg, ja. Ik heb het in het begin nooit zoveel gedaan, maar de laatste 2 jaar zijn we daar op vakantie geweest. En ja, ik vind het daar super leuk rijden. Het is gewoon, het land is lekker klein, dus je kunt heel het land in één keer in één vakantie doen. Ja, dat klopt. Ja. En er zijn leuke weggetjes, vooral als je ze net een beetje binnendoor kiest dan van de grote weg af, dan kom je hartstikke mooi stukjes tegen. Ja, je moet gewoon de dingen doen die je leuk vindt. Waarom rijden? Waarom ik rij? Ja. Gewoon omdat ik dat de ultieme manier van vrijheid vind. Ultieme manier van Ja, vrijheid. je hebt gewoon niks om je heen. Het is gewoon lekker stil in je hoofd. Minus het windgeruis, Ja. zeg maar. Ja. En ja, gewoon het heeft iets puurs. Ik vind dat hartstikke lekker. Ja, dus er zit er gewoon nog jongs aan in. En ik wil Dit blijft. Ja, dit blijft gewoon lekker. Ja. Tot het eind. Tot het eind. Nou, Ja, dankjewel. dankjewel. En jullie bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En liken en zo. Yay.